Grutte vrijmerken mijen net, maar in hun griep hebben de band dochs de zouders leeglutsen. Er is van alles te keer op de Riekstreetwei in het dorp en alle coronaproof. Ja, we gaan daarom het spul ook achter het hekje staan, zodat de meeste mensen gewoon voor het hekje staan blijven. En wij zelf blijven zo vol mogelijk eurometer isocore en we gaan desinfectiemiddel hier staan. Dochs wordt er aardig verkocht in tuintjes en garages en dat gebeurt rondom in de provincie. Volle minder als oorjaren, maar je moet er toch wat. Zo tochten ze bij gelijk zo'n de Weverstritten in Burgum. Ja, super. Het was eerst een beetje wennen, maar de mensen komen nu wel langs. Ja, dus het is wel leuk. Toch nog wat organiseren? Ja, toch wel. Want ja, het kan op gepaste afstand. Dus ja, we zeiden we doen het toch wel. Ik vind het eigenlijk best wel gezellig. Want ja, met bijvoorbeeld Koningsdag houden we een markt. En met Burendag zitten we allemaal bij elkaar. Wel op 1,5 meter nu. Maar ja, eigenlijk best wel gezellig.